hangen. En de oelus, dus die zullen wel wat met de vastelovend hebben, neem ik aan. Ik zal ze even aanmelden. Ellie Kursjens en Herm Hermans. Kijken of het er wel wat uit. Hoop ik dat er eens over uit. Goedemiddag. Goedemorgen. Goedemorgen, dat is altijd nog eens een Ja. morgen. Ja, we zien van Tour de Vastelovend en ik zag hier een vlag hangen van de oelis. Dus ik vroeg me af, heb je een binding met de Vastelovend? Ja, nee, dat wordt even gelijks. Ja, zeker dat. Ja. Wat heb ik met vastlovend? Begin bij 1987. 87. Ja. Mijn jaar als prins van Tegelen van de Oedes. Is hij prins geweest? Ja. Oké. Ja, en ja, vastlovend zit hier. Dat zeker. Dat heeft ze van Toes, jongens van mij gekregen. Maar toen is het eigenlijk pas echt begonnen. Met de papleppeling. Ja. Zullen we niet binnen gaan staan? Jo, het is wel lekker, want het is wel een beetje fris, maar ja? het is Kom maar. goed fris brood dit. Dank je. Kom mee. Een mooie oelerspot staan. Of is Ja. dat van, dat is een speciale beker, is dat? Of is dat... Dat is de Oedes. En is dat nog een speciale beker? Heet dat op de beker? Is dat een beker is? Of Het is eigenlijk een bierpil. een bierpil? Ja. En dat is, In het dialect en het Tegels is dat een Oedes. oh, dat had een oelis. Ja. En een oelis is dialect Tegels voor een bierpil. Ja. Oké. En dus denk de kans aan hem zee. Daar hebben ze dus de prins en dat is de G, Ja. want anders keer. Oh, ja. Dat was ook goed gebeurd. Dit is eigenlijk vanaf dat echt weet origineelste uitvoering altijd geweest. Dat is nog steeds zo goed en ronk. Dat is Ja. gewoon. Maar dit is de echte originele van mijn jaar. En mijn jaar, dat begint dan bij 7. 87. Dus, en is de Ja. oelespot, is dat het de oelespot hè? De oelesbeker? De Oedesbeker heet de Oedes. De oeles. En of daar de verenigingsnaam uitvoerig komt, ik denk andersom. Ik denk dat de vereniging een naam gezocht heeft en dat die door vuur bij de Oedesbeker goed is gekomen. En dat weer uiteraard ook met de vastlovende en beeldige. Ja, zeker. Ja. En als je dan zo een beetje terugdenkt aan de vastelovend en dus ja, ik heb wel aardig wat jaren vastelovend kunnen vieren. Zijn er nog herinneringen wie plekken of dat je zegt van dat zal ik nooit vergeten? Alles. Alles. Nou, dat is er dan Ik nog. kan dan boven geschreven. Ja, maar dat heb ik ook gedaan of? Nou, dit is mijn Oedeskrant en gedaan. Ja. Dat is van 87. Dat is Gerard Fokkers en Wim Beurschot, dat waren mijn cliënten. En daar is het ganse vastlovens leven voor mij begonnen. Oké. Het is toch wel een behoorlijke eer om dat te mogen weren, Ja, dat te zeker. mogen zien. En ja, eigenlijk tot nu toe ben ik onafscheidelijk geweest van de Oedes, Ja. van de vastlovende. En of dat nu de Oedes is, of de ketel, of de boeren, Tegelen verbindigt ermee en dat Ja. blijft. Dat is goed zo. Het vastelovend is eigenlijk gewoon Ja. één samen, Ja. zeg maar. Ja. Ja. Daarna is er gebeurt heel veel in die leven. Ja. Daardoor, absoluut. En er zijn heel veel dingen ook uit voortgekomen in die jaren. We kwamen eigenlijk, ze hebben ons gevraagd, we kwamen uit scouting. Van Scouting Tegelen. Scouting Tiglo, ja. Tiglo, ja. Ja. Ja, dit jaar daarvoor, het
55-jarig bestaan. Daar hebben we een feestweekend gehad, feesttent en met de receptie met de hoofdfeestavond hebben we het zaakje door een beetje naar eigen gebrood. En ik zie de ouders nog achterin staan. Ja. En door het toenmalige vorst, Piet Jansen, met Krip Kanjers, was toen de Prinscommissie, die hebben door eigenlijk het idee geopperd van dat is terrein. En die heb ik ook gehoord. Ja, en die worden erop aanzien. Ja, en wat je nou goed gewaar, of kan je dit nog herinneren wie dat? Ja, nou, Piet Jansen, ik had Stalmarie in de passage in Tegelen. En Piet Jansen, de vorst toen, die had door geesterie. Door neven waren buren van elkaar qua zaken in de passage. En door is dat op mijn zondag morgen kwam hij naar me toe. En toen zocht ik mijn administratie te doen nog aan te zitten van broodje maken en wat had ze gedoe hebben. En toen is het bureau. Toen kwam er voor. Ja. En toen was het goed te zwiegen. Ja. Want toen moest je natuurlijk niks zeggen, moet je niks zeggen. Ja. En daaruit voortgekomen is de jeugdcommissie in de Noederswoord, waar ik en met name ook zeer zeker en die van begin af aan bij betrokken zijn geweest. Ja. De Oeders had geen jeugdprins. Oké. En de voorzitter is toen gevraagd van, je komt met scouting, kijk eens of er wat te realiseren is dat hij een jeugdprins kreeg. Oké. En toen hebben we dat ganse zaakje opgezet voor de Oeders. Ja. Maar de prins gaat 2 jaar gedaan en als ze ziet wat er nou rondklapt, ja, dat is super, ja. Dat is allemaal. En vanaf van hier is de jeugdprins dan in de leergroep, hè? De eerste was einde 90 jaar, niet? 90. 90. Ja. Dat is 3 jaar nadat je... Ja. Ja. En die hebben nu, vorig jaar, 33 jaar bestaan gehad. Ja. Oh ja, dat is al 33 jaar. Ja, en als je dan zo kijkt, zo van, ja, dat is natuurlijk ook een tijd geleden nou, hè, vastelovend, een paar keer niet door kunnen gaan. En wie denk je erover, de vastelovend, wie dat in de toekomst eruit ziet? Zal dat nog hetzelfde zien? Of is dat anders? Of wie denk je daarover? Ik hoop dat het nog hetzelfde is. Voor hetzelfde? Ja. En ik denk dat dit toch wel hierdoor zal dadelijk bevestigd worden of dat in het herdes blijft zitten bij alle mensen. Ik denk dat het wel een moeilijke situatie is. Ja. Ik denk ook best dat de vereniging, niet alleen de vastlovend zullen zien die toch werk moeten laten. Ja. Absoluut, ik ben er bang voor. Maar ik hoop, dit is een traditie die moet je nooit verloren worden. Nee. En ik hoop dat dat to de lengte heel erg blijft. Dat hopen we ook. En dat denk ik ook wel. Ik denk dat als het echt in het hart zit, dan zal het wel goed komen. Dat zal alleen door moeten bewijzen weer. Ja, nee, precies. Absoluut. En heb je dan nog iets wat je zegt van, nou, ik wil de mensen gaan het hart om in de riem steken? Of dat je zegt van, ja, die is een lastige tijd, ik wil ze toch wel meegeven van even een leeg puntje in de donkere dagen, zeg maar. Dat enige leegpuntje kan ik me nou gezien dat het dadelijk gewoon allemaal weer doorgaat. Ja. Maar dat is niet alleen de vastgelopen, de mensen die het normale leven moet wat terugkomen. Ja, zeker. Ja. Dat is het belangrijkste. En ik heb toevallig vanmorgen die stukken in de krant gezien van die wagenbouwers, of geen gezien hebben. Ik heb nog geen krant gezien inderdaad. Nou, er stond dus een vertiervereniging in Belfort, die heet zo bijeengezocht. Ja, en dan nog een vereniging. Die zien aan een bouw, nu voor het tweede jaar al. En dan, dat ga je moet blijven staan, dus zo doe het zo, dat gaat niet door kan gaan. Ja, dat is zeker zo. Maar dan hopen we maar dat het nu volgende heel langzaamaan weer allemaal een beetje wat joeksiger wordt. Ik heb toevallig nog, daarboven hangt een foto. Meegewerkt aan een documentaire over het verdriet van carnaval. Je hebt de documentaire ook. Oh ja. En daar hebben we in oktober de première van gehad. Dit was dat is een brood uit een bos. Ik heb een 2-3 toneel. En dat was een
fotograaf bij, Jan Banning. En die heeft ook foto's gemaakt van verschillende mensen tegen. Vorig jaar was geloof ik dinsdag bij de Kievit is het gebeurd allemaal. Oké. En die hebben een ganse documentaire gemaakt. Weet je nog die presentatie van die film geweest, première van die film in de Brabanthallen. Oh ja? Ja, super, echt. Die komt dadelijk een keer op alle regionale omroepen. Omroep Max gaat die uitzenden. Maar dat zal allemaal, ik denk in februari hier rond te vastlopen. Ja, dat kan we dan op tv. Door wordt een behoorlijk beeld geschept van de problemen nu rond de corona, maar ook van de problemen wie ze vastlopen, of problemen, van de manier waarop dat ze vastlopen beleefd. Ja. Heel duidelijk, is heel mooi. Oh, oké, dan ben ik eens heel benieuwd. Ik moet zeggen, het is een hele mooie foto. Ja, super. En ik moet eerlijk zeggen, je hebt ook een mooie snor. Er zit volgens mij heel veel pier en liefde in. Dat is wel, een heel mooi verhaal, meneer. Ja. Ik wil jullie hartelijk bedanken. We hebben nog een kleine attentie. Dankjewel. Laat het vuurke branden. Dankjewel. Wil ik nog heel erg bedanken voor het initiatief. Graag gedaan. Heel veel succes met de opname verder. Dankjewel, dat zal wel lukken. En dan gaan we weer door naar de volgende. Ik zou zeggen, bedankt. Fijne dag verder. Hetzelfde allemaal. En tot de volgende keer. Hoi. Hoi.